bent u het anker. Ik stel mijn hoop alleen op u. U bent mijn rots, wanneer ik wankel, wanneer ik val. Ik stel mijn hoop alleen op u. Alleen op u, o Vader, alleen op u, o Jezus. Ik stel mijn hoop. Abba, Vader, Halleluja. Dank u wel. Ook van mijn kant uit en van harte goedemiddag. Ook de voorganger bedankt. Maak je niet elke keer mee, maar het doet goed om ook zo aan jubilaris te mogen huldigen. Ik zou zeggen, het is de tweede helft. We zijn hier, wanneer u meestal ziet, de DC ziet u meestal in bruin. Maar op dit soort gelegenheden ziet u ons in wit. Als de secretaris erbij is, is hij ook in wit. Betekenis is, als je in wit bent, wil zeggen dat we hier zijn namens de president. En dan gaat het, ik zeg het altijd, dan gaat het niet om de enveloppen met inhoud. Het gaat niet om het bloemetje. Het gaat om de liefde, die warmte, de waardering en de voorbeeldfunctie die jullie kunnen hebben voor die kinderen. De eerste trotse eerste ring. En dat wij als jongeren, ik weet niet of ik mezelf zo mag noemen als ik er dat de volgende generatie na u, dat wij niet zoveel tijd nodig hoeven te hebben om hetzelfde te bereiken in het leven, maar de ervaringen delen van jullie die jullie al hebben gehad, dat wij in een eerdere stadium hetzelfde denkniveau tenminste kunnen hebben van het maatschappelijk leven minimaal, dat jullie in een latere stadium hebben gehad. En daarvan moeten we steeds kunnen hebben en steeds blijven teren. De bestuursdienst is geweest, heeft een en ander besproken en op papier gezet. En onze traditie is dat we het lezen. Soms zijn er kleine verrassingen voor de kinderen zelf wat ze niet weten. Soms de manier waarop ze elkaar zijn tegengekomen komt voor het eerst naar buiten. Allerlei dingen. Uw aandacht. En dan heb ik een hele mooie, moeilijke Chinese naam. De heer Lui Loving Edmund Charles zag het levenslicht op 18 mei 1946 in het district Ikeri. En komt uit een gezin van 9 kinderen. Dat meen je niet, want ik kom uit een gezin van 12. En ik ben de 12e hekkensluiter. Ja. Waarvan hij het 4e kind is. Mevrouw Simons, Lilian Harriette, is geboren 14 december 1950 in het district Ikeri en komt uit een gezin van 7 kinderen, waarvan zij de oudste is. De heer Leulohim woont in het district Ikeri en mevrouw Simons, dat schrik je, Kaleli dorp Koffiejonko. Te bedenken, Oostwest nog weer asfalt in hem. Hij begon op een feest toen mevrouw Simons 16 jaar was en de heer Leulohim 21 jaar verliefd werden. En met toestemming van beide ouders na ongeveer een jaar op 16 oktober 1968, dat is 50 jaar terug, in het district Ikeri in het huwelijk traden. Dus na 50 jaar dan nog een gouden huwelijk. Na 60 jaar dadelijk, dat is het diamanten huwelijk. De heer Leulohim heeft bij de overheid verschillende functies bekleed, namelijk heel lang werk,
1962 tot 1964 bij de Inspectie der Onderwijs als kantoorbediende. 1964 tot 1966 in de militaire dienst. 1966 tot 1968 bij het bureau Waterkracht werken en als kantoorklerk. 1968 tot 1970 ministerie van Onderwijs afdeling Volksvorming en Volksontwikkeling. 1972 en toen kwam ik. Tot 1980 hoofd jeugdzaken. 1980 tot 1985 hoofd cultuur, jeugd en sportzaken. 1985 tot 2002 ministerie van Regionale Ontwikkeling, districtscommissariaat Nikeer. Mevrouw Simons daarentegen was huisvrouw en droeg de zorg voor het gezin. Met het salaris van alleen de echtgenoot heeft het echtpaar de kinderen liefdevol opgevoed en grootgebracht. De heer Edmund is altijd een sporter geweest. Hij had als hobby voetballen en basketballen. Thans gaat hij liever hengelen. Dus dan een volgend weekend, Diego. Mevrouw Lilian houdt van snoepen en van haar lekkere slaap. Zij is een sociaal bewogen mens en helpt overal waar zij kan. Als huisvrouw deed zij met plezier de huishouding. Hun vrije tijd brengen ze thans op een rustige, gezellige manier met elkaar door. 50 jaar huwelijk ervaart mevrouw Simons als prettig. Met ups en downs heeft zij de discipline en de strenge opvoeding die zij van haar ouders heeft meegekregen toegepast binnen haar huwelijksleven en is God dankbaar voor de kracht en de bescherming die zij heeft mogen ervaren gedurende het 50-jarig huwelijk. Het echtpaar heeft als boodschap. Het echtpaar heeft als boodschap: wees tevreden, heb lief, heb geduld en bereik. En zo bereik je veel in het leven. Dus nogmaals de boodschap: wees tevreden, heb lief, heb geduld en zo bereik je veel in het leven. Uit dit huwelijk zijn 7 kinderen geboren, waarvan 4 zonen en 3 dochters, waarvan de oudste 49 en de jongste 29. Het echtpaar heeft samen 12 kleinkinderen. Elke ingreep in de economie, elk groot project dat van de grond komt, even terzijde, schiet me gewoon zo te binnen. Een van de grote manco's waar we dan komen te zitten is, we zitten met te weinig arbeidskrachten. Een klein project dat hier uitgevoerd zou worden, of ligt op stapel, gaat gepaard met ongeveer 4000 arbeidsplaatsen. Zitten we direct in problemen. Agrarische projecten zijn heel erg arbeidsintensief. Dus meneer Leuling heeft anderzijds ook toch eraan gedacht. Deze op weg naar 60 en verder zo met uw gezondheid. Samen. Ja, samen. Oké, dank u. Ja, ik hou het vast. Heer, namens de president ook en de hele commissariaat en namens mijzelf ook heel veel kracht, heel veel gezondheid. Ik weet niet hoe je dat wil, niet geloven dat ik al over de 70 jaar. Dus ik zou zeggen, alle gezondheid op naar 60 jaar. Dank u wel. Dank u wel. Hartelijk dank. Het is voor ons ook een eer altijd om dit mee te maken. Het is ook niet ieder geval om mee te maken, gouden en diamanten huwelijk. Het doet me altijd extra. Trilogi, Rezulda, Kerskes, Amos.
feliciteren die vandaag zijn bevorderd, met name de agenten, die agenten waren naast de anderen. Het is een moment vandaag, we hebben gewacht op dit moment vandaag, om bevorderd te worden tot aspirant. Dus we zijn vandaag beloond. Ik wil op het hart doen vandaag, als wetgeslaagde en als collega, dat wij altijd correct verbeteren in onze loopbaan en we moeten ons beroep altijd naar boven werken. Dus dat is wat ik aan u wil zeggen. Er zullen mooie en minder mooie momenten zijn, maar laten we ons altijd op het rechte pad lopen. En als politieman zullen we elkaar bijstaan en gezamenlijk doorwerken. Dankjewel en ik bedank de docenten die ons les hebben gegeven, de politiecommandanten, collega's die ons hebben bijgestaan, familieleden. En ik mag niet vergeten in het bijzonder hoe Ishara als coördinator heeft zich veel ingezet voor ons. Hij heeft zaken gerealiseerd. Dus meneer Sherali, ik moest u aanpakken. Dank u wel. Hartelijk dank. Mag ik ook een van de pas bevorderde majoors uitnodigen namens de groep wat te zeggen. Majoor, hoe was je? Zoals altijd op ons mag rekenen. En ik als majoor heb alle vertrouwen in dat het werk naar behoren zal geschieden. Dank u. Hartelijk dank, majoor Hoashu. Meneer Oudit, als u terugblikt, hoeveel jaren terug mag u ook uw eerste streep opgespeld krijgen? Dat was 24 november 1977. 24 november 1977. Hier kan je niet laten vragen. Ja, meneer Oudit, als u kijkt naar de kwaliteit van uw lichting toen en nu, zijn er toch wat verschillen? De rode draad is toch hetzelfde. Is hetzelfde? Maar ja. Aan de hand van de ontwikkelingen die we nu hebben, ja, vooral op het wetenschappelijk gebied, ja, dan ga je je pakket ga je dan ook moeten aanpassen. Ja. Maar nu hebben wij bijvoorbeeld iets extraatjes erbij als de digitale criminaliteit die nu hoog tijd heeft. Dan moet je daarop kunnen inspelen. Dus de pakkenpakket van toen en van nu verschilt. Dat heeft te maken met de ontwikkeling van de nieuwe tijden. Maar als u kijkt naar de discipline van uw tijd en nu? Ik heb al eerder gezegd, we gaan mee moeten gaan met de ontwikkelingen die ieder mens doormaakt. En meneer Oudit, als u ook kijkt, leest dat inspecteurs een aantal agenten in de verleiding gaan in de drugswereld, noem maar op, 7 aanhoudingen. Wat zegt dat u? Inderdaad, om eerlijk te zijn, ik ben niet happy ermee. Ja. Het is triest dat politieman nog steeds een staatsrijder. Ja. Het ligt aan het individu zelf, hoe hij ermee omgaat. Maar het is triest. Ik kan het niet in woorden omzetten. Ik heb er geen woorden voor, omdat het gewoon triest is. Ik heb al hier tijdens mijn betoog heb ik ook aangegeven dat het moment dat u een scheve staat rijdt, dat u niet alleen uzelf een leven toebrengt, maar uw huisgenoten, uw vriendenkring, uw omgeving, uw samenleving, de betrouwbaarheid kan inboeten. En daarvoor moeten we waken. Daarom dat ik politiemannen zeg, u verdient goed om uit te komen. U moet niet in de luxe wereld gaan dromen, visualiseren. Probeer genoegen te nemen wat u krijgt. En de verleiding maakt dat politiemannen schevers gaat rijden. Maar u ziet het zelf, ze mogen hun ding doen, maar vroeg of laat wordt het toch achterhaald. En dan, de politieman is er zelf op verdenking van drugs, wordt hij aangehouden. En hij is in het cellenhuis overleden aan een hartinfarct. We weten niet of hij de dader is geweest, omdat wanneer je verdachte bent, is er op verdenking dat je in verzekering wordt gesteld. Maar u ziet het leed wat nu toegebracht is aan zijn huisgenoten, aan zijn mensen. En de teuken die het korps heeft gehad, het is onbeschrijfelijk. Dan heb ik nog 2 vragen voor u, meneer Oudit.
in uw 40-plus carrière, aantal jaren, heeft u als verdachte aangemeld bij OPZ? Bij OPZ niet, maar in de tijd als jong agent in en door de dienst. Ja. En dan geef ik toe dat ik wel een paar rakketop heb uitgedeeld. Ja. Maar het was binnen de perken van redelijkheid en billijkheid. Ja. Maar ik ben nooit als zodanig gesanctioneerd. Oké, tot slot meneer Oudit. Ook de langste touw heeft een eind. We hebben begrepen dat u ook vaarwel gaat zeggen tegen KPS. Dat klopt. En het wordt van de maand en dan in november ga ik naar pensioen. Na hoeveel dienstjaren? En dicht bij de 42. Met een tevreden gevoel? Heel goed gevoel. Dank u wel. Heel goed. Meneer Chilipsi, oud-commandant van de arrestatieteam. Als u zo leest en hoort dat agenten betrokken zijn bij drugsgerelateerde zaken, wat gaat in u om? Ja, dat bloed mijn hart, want onze tijd moest je durven om zoiets te doen. Hoeveel, ja? Die was allerlei dingen. En hoeveel jaren terug mocht u uw eerste streep opgespeld krijgen? 37 jaar. 37. Is er een verschil qua discipline van uw tijd en nu? Zeker, ja. Vroeger was de discipline echt strak. Nu houdt mij rekening met allerlei toestanden. Ik heb zojuist van meneer Oudit begrepen dat u gaat overnemen. Gaat u een ander beleid uitstippelen? Waarschijnlijk wel. Ik was te maken en op enkele sturen toch gaan we bestellen. Zijn die, hoe noemt u dat, die verkeersvonnissen al in uitvoer? Ja, zeker 1000 aan zijn alle uitvoer. Hoeveel in totaal meneer? 1000 aan. 1000 al? Dat is een goede boya. Dank u wel. Tazaman, u ook gefeliciteerd. Ik ken uw naam niet officieel, hoe heet u meneer? Balwant Singh. Balwant Singh. U bent best geslaagde van Suriname, hè? En toen u hoorde best geslaagde, wat ging er nu om? Zo eerlijk gezegd, ik had het niet verwacht, maar het ging dan fantastisch. Bent u trots op? Dus u gaat zeker een voorbeeld zijn voor de overige collega's? Ik heb het nu toe geprobeerd en in de toekomst ga ik ook proberen om een voorbeeld te blijven voor ieder. Ja. Met name voor collega's. Dank u. Kijk maar vrouw daar. Kijk, er komt de collega daar aan. Maar dat denk je vrouw. Heel veel succes. God bless. Proost. Wij zijn.